Mijn naam is Pim Stichter, ik kom uit Den Haag. Ik ben een professioneel snowboarder, meervoudig Nederlands kampioen. Vandaag ga ik jullie vertellen hoe je zelf ook kunt gaan snowboarden. Met snowboarden zit je vast met twee voeten aan je bord. In het begin is dat even gek. Ik gebruik daar bindingen voor, speciale freestyle bindingen, die erg zacht en flexibel zijn. Je kan ze met een strapsysteem kan je het vastmaken. En door het aan te klikken, zal die steeds strakker gaan, zodat je goed vast zit. Als je gaat beginnen met snowboarden, kun je het beste met één binding vast op een lopende band naar boven gaan. Oké, bij snowboarden is de basishouding gewoon met twee benen vast zo. Met liggen boven knieën, een rechte rug, dus niet zo alsof je op de wc zit, maar alsof je op een stoel zit. Zelf hou ik ervan om naar links toe te snowboarden. Regular heet dat, als je rechts voor staat heet het goofy. Kijk tijdens het snowboarden gewoon waar je naartoe gaat. En je schouder is je stuur en je leunt mee in de richting waar je bochten naartoe op wilt maken. Het geheim van goed snowboarden is dat je goed naar het dal moet leunen. Ik leun hier 60% op mijn voorste been. Met mijn schouder stuur ik en kijk ik goed waar ik naartoe wil gaan. Als je hebt geleerd hoe je bochten kunt maken met snowboarden, kan je beginnen met freestylen. De basis van freestylen zijn ollies, oftewel kleine sprongetjes. Dat doe je door je achterste been te leunen, mijn rechterbeen, zo snel mogelijk uit te strekken en daardoor de vering van je bord te gebruiken om in de lucht te komen. Nu gaan we ergens op ollien, namelijk een box. Een box is iets waar je met je snowboard overheen kunt sliden. We gaan er gewoon rechtdoor overheen, dat heet een 50-50 slide. Let goed op dat je je schouders niet draait, want dan gaat je bord ook draaien. Kijk goed waar je naartoe gaat en waar je eraf wilt springen. Spot de landing en rijd stoer weg. Als je een 50-50 kan op een box, kan je dat ook doen op een handrail. Een handrail is een smalle buis van metaal. Het werkt hetzelfde als een box, alleen je moet iets meer balans houden. Snoop het er gewoon op af, kijk goed hoe je erop springt. Eenmaal erop, kijk je waar je eraf wilt springen. Yeah, uh-huh. That's right. Uh-huh.